zo werken ze wel het beste samen. Als we Ja, elkaar toch? alles kunt vertellen. Ja, we kunnen elkaar alles vertellen, hè? Ja, Toch? potlood. Dat moet goed. Of begin of Ken dat bij een brave omroep zoals Alain? Het woord votlog. En dan zit Het woord dien, nee, het woord dienwoord niet. Ja, maar gaan we er ook Kijk, Ja, maar het kan niet. zo moeten we werken. Nee, zo moet ik werken. Onder erbarmelijke omstandigheden. Onder erbarmelijke omstandigheden. Trouwens, code oranje vandaag. Zei collega Frank. Wat hebben we ook gaan drinken. Deed de route als een campingtoerist. Dus daar wou we gaan drinken. 37 graden nu, kom op. Mits, pull yourself together. Ja, het is wat. Dat mag ook niet zo goed. Maar dit is veel zodat die nemers Ja. zich ten egge. Ja. Want er komen nog altijd mensen en die zeggen van, ik heb het niet zien staan. Ik ben er tegenaan gelopen. Ik heb het niet. Serieus? Ja. Is er alleen maar Nee, maar je kan toch niet langs. Je kan toch echt niet langs. Maar wie kan niet langs? En dan moet je dat een beetje deponeren en dan... Maar dat valt natuurlijk wel op, want dat hadden we gezien wie we hier langs reden. De vraag die mij dan bezig hield is, ziet je geweest of God je nog? Nee, ik moet nog gaan. Ik moet nog gaan. Ik heb hem net nu en ik moet nog gaan. Ik heb hem ingeruimd. Alleen nu voortaan bieg ik ook en daarom ik moet nu nog gaan. Heb je altijd gekampeerd? Altijd, mijn ganse leven. Mijn ganse leven. En dan, hoe is dat, ben ik altijd, want ik ben zelf ook een kampeerder. Hoe is dat bij je ook begonnen? Wanneer ziet je besmet met het kampeervirus? Kwam dat door papa en mam? Ja. Ja? Ja, daar ben ik met besmet. En wie dat vroeger was, ging ze eerst met een tent en daarna wordt een caravan gekocht. En toen weer een andere caravan. En toen heb ik mijn vrouw leren kennen en dan had ik geen caravan. Dan heb ik gezegd van ja, ik wil toch een caravan. En die was er helemaal niet mee besmet. Maar die is nu wel heel erg besmet. Oh, die heb je aangestoken? Die heb ik aangestoken, joh. En die vind het geweldig. Want ik had die voor in een caravan en ik denk, ik zei er maar doet. Ik heb hem gewoon wegdoen. Ik heb hem helemaal in orde laten maken vorig jaar. En toen kwam deze op het pad en daar heb ik direct toegehapt. En heb je de ander ingeruild? De andere heb ik particulier goed kunnen verkopen, Oké. dus er was niks mis met. En heb je een stapje vroeg gedaan in luxe of formaat? Of... Maar je moet altijd een stapje vooruit kunnen doen, zeg ik. En de keuzes wat ze nu hebben, zijn nog anders dan wie ik de andere gekocht heb. Toen waren de kinderen klein en toen waren ze gewoon, had ze andere prioriteiten. En nu hebben we een andere indeling van de caravan. Nu hebben we 2 enkele bedden, hè, wel schat ooier en dat noemen we dan een klaar over. Serieus? Ja. Oh, dat begrip koos ik nog niet. En wat, Dat is wel leuk, hè? Wat betekent dan klaar over, veilig oversteken? Ja, dus dat is 2 enkele bedden, hè. Doe ik ze niet meer in 1 bed samen. Dus Maar je kent nog wel samen draaien deur. hartstikke goed. Oh. Na 38 jaar nog steeds. Waar heb je ze leren kennen? Op de camping? Nee. Ja, dat is heel cliché voor Limburg, maar ik heb mijn vrouw leren kennen met de carnaval. Dat vind ik juist mooi. En allebei hartstikke gesminkt. En we wisten allebei niet wat we achter de smink aantroffen de dag daarna. Oh. Maar ja, 38 jaar later nog steeds. Wie wordt ze gesminkt en wie wordt geen gesminkt? Nou ja, tegenwoordig zijn ze allemaal hartstikke prachtig gesminkt. En bij ons in onze tijd was het gewoon van de duisheid op die gezicht. En dat moet maar blijven zitten, dat tijd dat ze dus. Ik had het ganse gezicht gesminkt en mijn vrouw ook. Dus, en de dag daarna, ja, dan zouden ze elkaar zonder smink. Had je de dag van de kennismaking, had je toen al afgesproken dat je elkaar de volgende dag weer zoiets zien? Mijn vrouw wel, ja. Ja? Maar ja, dat was toen niet zo van met gsm en zo. Dus dat was gewoon van bierveldje en adres. En, Oh, geweldig. ja. En ik woonde toen in Herten. En we hebben elkaar in Remond leren kennen. En ze is hier van Maasbracht. Dus vandaar ook dat ik hier een hoes gekocht heb later in Maasbracht. Ah, voor de liefde ziet Ja. je Ja, hier je baan gekomen. Wijgoed Herten. Hierher gekomen. En na 38 jaar nog altijd, Altijd. ondanks de klaar over. Ondanks de klaar over. En ik zou het nog zo over doen. Ja. Kijk, 2 kinderen. En we zijn, ja, ik ben tenminste hartstikke gelukkig. Dus ik kan er niks anders van maken. ja. Maar moet je nog werken? Nee,
Oh, heerlijk. Ik ben nu 2,5 jaar al met vervroegd pensioen, zoals dat zo mooi heet. Oh, het kan nog. Er is nog hoop, jongens. Frank, er is Frank, nog hoop. Frank, er is nog hoop. 3 jaar. Ja. Ja, goed, ik ben dan militair geweest bij de Marché. En na 42 jaar was ik getrouwd. Met 59 en een beetje na 40 uitzendingen. Dus, Waar ziet je nou uitgezonden? kijk, Ja, dan ben ik, dat naar vind ik Bosnië. interessant. Ik ben naar Bosnië geweest. En ik ben elke keer terug naar Bosnië geweest. Ja, maar dat was wel heel heftig wat door gebeurde. Dus allemaal... Dat is heel heftig geweest, ja. Dat is heel heftig geweest. En wat, In 98 ben ik de eerste keer daar geweest. Dus ik ben eigenlijk een veteraan, zo nog met 60 allen. ook nog eens, ja. Nou, moet ik, want je kent het programma onderweg. Ja. Daar hebben we al redelijk wat veteranen in gehad. Ik kan nog wel aan nog merken van dat een beladen onderwerp is in de zin van, daar heeft ze toch wat meegemaakt. Ik heb daar van alles met gemaakt, ja. Maar ik heb er tot nu toe heb ik er nog niks aan overgehouden. Dan schud ik ook de hand. Je was er zelfs emotioneel van. Nou ja, net wat ik zeg, omdat ik ben dienstplichtig militair geweest. Hè? Dat zei ik niet. Maar dan werd ze een beetje van wie die wereld in elkaar zit. Ja. Je kunt zich voorstellen wat er gebeurt mocht ze uitgezonden worden. Ja. En nogmaals, die veteranen die we voor de camera gehad hebben, de meeste die hebben een behoorlijke deuk opgelopen. Ja. We hebben een Libanon-veteraan gehad. We hebben inderdaad ook mensen gehad die in Bosnië geweest zijn. Dat is een van die grootste nachtmerries. Ja. Als ze er maar hoort over Kenskallen, zeg ik altijd. Dat is belangrijk, hè? Ja. Ik bedoel, wat ik niet alleen gezien heb, maar wat ik ook heb metgemaakt, ja, dat gaat hij toch niet in de koude kleier zitten. Wordt er van de marechaussee uit, wordt er wel gezorgd voor nazorg? Want de laatste veteraan die we voor de camera hadden, die zei van nou, ze hebben me toch wel behoorlijk in de kelder laten staan. Je kunt ze ook goed knippen. Maar ze hebben me, Nee, ze hebben geloof- me ook in de kelder laten staan. Nee, ja, we knippen niks eruit, Oh. maar je ziet inmiddels gepensioneerd. Ja, Dus- weet ik. Maar ik heb ook geen opvang gehad toen nog niet. Nou, Terwijl ik toch een levensbedreigende situatie heb gehad waar ze me een pistool op de kop hebben gezet. oh man. Ja. En waar ik ook dacht van, nou, dit was het dan. En dat burgers of... Nee, dat waren geen burgers. Dat waren, ja, dat is een heel apart verhaal. Vertel wat je kwijt wilt. Ja, hè? ja, Dus- dat is het ook niet. Maar dat is een heel apart verhaal. Het was mijn tweede uitzending. En toen waren de mensen bezig om binnen de organisatie, dus hetzelfde voormalige Joegoslavië, de mensen op te pakken die ooit het fout hebben gedaan. Aha. En op dat moment was ik, dat noemden ze station commander aan de grens. Dus postcommandant van dat was toen EUPM. De eerste uitzending was voor de VN. En dat is later overgegangen in Bosnië naar EUPM, Europese Police Mission. Aha. Dus ik heb daar alleen maar gezeten voor de politietaken. En dan deden we de grensbewaking en ja, daar dachten ze van dat er een van die, en toen dat die Bosnische collega's, een moord op zijn geweten had. Want hij was privéchauffeur geweest van de minister en na 30 seconden in de auto hadden ze hem nog gewezen, onbeheerd gelaten en dus die autobom afgegangen. Met als gevolg dat de minister dood was. Dus jaren daarna hebben ze hem daarvan verdacht en hebben ze hem daar ter plekke opgepakt. Terwijl het helemaal niet nodig was. Dat had gewoon met mij een overleg gewoon gekost, want ik had een heel goede relatie. En een hele hoop bombarie, een hele hoop machtsvertoon. Telefoons waren uitgeschakeld, lichten gingen uit. Het was gewoon... en dat was op een zondagavond. En ja, zo gebeurde dat. En voordat ik dat in de gaten had, zag ik allemaal rare mensen daar aan de grens. En toen zei ik tegen de postcommandant zeggen van die Bosniërs, want die hebben de eindverantwoording. Aha. Van god, hier zijn er wel rare mensen achter die containers en dat allemaal. Ja, voordat ik kon zeggen, had ik een 9 mm op de kop. En ben ik zo'n 34 meter achteruit geschuffeld.
En gezegd van don't shoot, want we waren daar ongewapend. We hadden dus geen wapens bij ons. En ja, ik hoorde die Kroaten, want dat waren dezelfde grens, al de machinegeweren laaien. En ik zeg, ja, don't shoot. En dat is gelukkig niet geschoten geworden. Want dat was echt fout gegaan dan. En toen, ja, ben ik achteruit en uiteindelijk pakte de pistool van het minekop af en die liep weg. En hadden ze de man dus aangegooid. Ja, en daarna kwamen de special forces van de Amerikanen en van de Fransen en die kwamen dan bij mij. Ja, ik was helemaal, ik was niet blij. Van het pad af? Nou ja, ik was zo van het pad af dat mijn adrenaline natuurlijk zo was dat ik, ja, toch niet blij met was. Dan ben je in shock. Ja.